technically they were voting with the Japanese vote. They should do that. Het is de 15e keer in de geschiedenis dat deze dag wordt gehouden. Het is de eerste keer dat het in Rotterdam is. We moeten in een prachtige locatie, zoals jullie zien. Buiten is het mooi weer, dus er zijn andere dingen. Goedemorgen, dames en heren. En welkom in Rotterdam. Deze zonnige dag, met veel betekenis. Geachte aanwezigen, geachte minister-president. Geachte minister, die zal meteen zal volgen, en geachte Kamerleden aanwezig. Op 27 mei 2002 werd Jantje Hertogs 20 jaar oud doodgeschoten voor de deur van de Haas Café. Omdat hij daar toevallig was. Iemand had te veel gedronken. Hij had een wapen bij zich. Hij maakte ruzie. Ik was toen net 12 dagen Kamerlid. Ik wilde iets doen en dus liep ik mee in de stille tocht. En nooit meer vergeet ik de aanblik van de moeder van Jantje Hertogs. Voor de deur van dat café aan de Herengracht. Ze was radeloos. Het meedoen aan die stille tocht voelde goed. Ik kon mijn steun betuigen. Maar ik voelde een drive om meer te gaan. Om meer te betekenen voor mensen voor wie de wereld instort, zoals de moeder van Jantje. Een moord terugdraaien kan niet. Maar we kunnen er met elkaar wel voor zorgen dat nabestaanden van geweldslachtoffers niet opnieuw slachtoffer worden. Namelijk slachtoffer van een systeem dat soms faalt als het gaat om hulp, om begeleiding, het snel uitkeren van smartengeld, het fatsoenlijk informeren. Privacy waarborgen en een systeem dat daders soms geen juiste straf geeft in de ogen van velen. Er gebeuren ook goede dingen. De tijd dat alles voor daders werd gedaan ligt gelukkig achter ons. Er zijn belangrijke stappen gezet, zoals de invoering van het spreekrecht en de voorschotregeling voor slachtoffers. Maar we mogen meer stappen maken. En als wethouder veiligheid voor Rotterdam en lokale burgemeester heb ik in Den Haag er aangedrongen om bij de opstellers van een nieuwe regeerakkoord ook een aparte paragraaf te maken voor slachtoffers. Namens de stichting Wij Denken Geweldslachtoffers, onderdeel van de Federatie Nabestaanden van Geweldslachtoffers, heet ik alle nabestaanden van harte welkom. Wij denken nu een mooi en gevarieerd programma te kunnen aanbieden, waarbij het herdenken van onze dierbaren centraal staat. Uiteraard heet ik alle genodigden ook van harte welkom. Fijn dat u de moeite heeft genomen om het ochtend- en of het middagprogramma met ons te delen. Een speciaal welkom voor onze minister-president Mark Rutte. Fijn dat u er bent. Fijn dat u er weer bent. Uw aanwezigheid wordt door het bestuur van de Stichting Herdenken Geweldslachtoffers en alle nabestaanden zeer op prijs gesteld. En dan is daar het besef. Het besef dat hoe het ooit was, maar het nooit meer zal worden. Want het mogen duidelijk zijn, derden hebben ervoor gezorgd dat een verwoestend verdriet zich over ons heeft meester gemaakt. Voor ons allen geldt dat ons leven een hele andere wending heeft gekregen. Ons leven staat volledig op zijn kop. En toch zijn wij er. De meeste van ons zijn toch in staat gebleken de draad van het leven weer in meer of mindere mate op te pakken. Niet allemaal. Voor de meeste van ons zal gelden dat het de ene dag beter gaat dan de andere dag. Soms genieten we volop van gezelligheid, soms is er een leegte in een volle kamer. Soms zien wij louter wanhoop. Dan weer is er een sprankje hoop. Hoop dat wij in de toekomst onze dierbaren wellicht weer zullen zien. Ik heb pas geleden een mooie, hoopvolle spreuk gelezen die ik graag met u wil delen. In de dood zul je worden begroet door al je geliefden. Zij die voor jou zijn doodgegaan en zij die na jou zullen doodgaan. Soms zien we de zon schijnen. Soms is het duisternis. Ik wil aan de minister-president vragen om samen met mij te
kaars te ontsteken. Een kaars die de wanhoop wellicht zal verdrijven, maar vooral ontsteken is licht in het duisternis. Licht voor iedereen.
Een genezing, die is er niet. Verweven in mijn leven, het klinkt bijna poëtisch, dat is het niet. Het is een rauwe rouw, die duurt en duurt. Verweven is verder kijken dan die moord. Het is proberen te accepteren wat onacceptabel is. Het is realiseren dat het voor altijd is. Het is ook, samen met de pijn, kijken naar de mooie momenten in het leven. Ik heb je gevonden. Ik heb lang gezocht. Jij bent mijn boot op de brede rivier. We zijn onderweg. Draag me. Jij bent mijn boot van papier. Draag me. Laat mij met je reizen. Geef je de tijd. Draag me op golf van twijfel en pijn. We zijn onderweg. Draag me. Ik heb geen niets hoor. Ik ben van binnen dood gegaan. Want in 95 ben ik meegestorven. Maar ik moet er iedere dag wel staan. Je moet je verdriet niet koesteren, zeggen ze dan tegen mij. Het is toch al zo lang geleden? Lieve Wim, wat weet u zij? Je moet ook je eigen weg gaan bewandelen. En zoeken wat ook voor jou het beste is. En naar niemand je woorden laten hangen. Alleen een lotgenoot. Die weet wat het is. Want echt gelukkig, dat kan ik nooit meer worden. Maar verder gaan, met dubbel leven, omdat het moet. En door heel veel aan jou te denken, ja mijn jongen, dat voelt goed. Iets laten merken van dat ik hier nu ben. Of zal ik gaan weg van dat wat verleden is, ver van alles dat ik nu mis. Ik zou het liefst willen zeggen dat ik nog steeds aan je denk. En ik weet bestaat, het verlangen niet vergaat. Elke reden leidt me terug naar jou. Alleen gevangen in de vraag, lijkt de wereld stil te staan. Wordt het ooit weer als vanouds? Brengt de tijd me terug naar jou? Wat verleden.
je vraagt, laat het voelen. Zojuist hebben wij weer onze indrukwekkende tocht met ons namenlint gelopen. Een lint met 275 namen. Namen van onze dierbaren die allen op gruwelijke wijze van het leven zijn beroofd. Door geweld of, zoals velen zeggen, door zinloos geweld. Dames en heren, beste mensen. Vanochtend in de Laurenskerk zei ik tegen u, Rotterdam is vandaag van u. En ik hoop dat u zich oprecht ook vandaag zo omarmd voelt. Door elkaar, alles als lotgenoten, maar ook door de stad Rotterdam. Wij zijn er erg trots op namens het college van burgemeester en wethouders dat vandaag uit het hele land naar Rotterdam zoveel nabestaande slachtoffers zijn gekomen voor het landelijke dag herdenken geweldslachtoffers. Velen van u heb ik al eens gesproken. Ik ken u een tijdje en ik heb de grootste waardering voor wat jullie doen voor elkaar als lotgenoten. Rotterdam is de stad van geen woorden, maar daden. Maar we weten ook dat woorden er juist soms toe doen. Als troost, waardering en begrip om dingen te benoemen. En daarom hebben wij in Rotterdam onze eigen stadsdichter, Derk Otte heet hij, bereid gevonden om een speciaal gedicht voor u te schrijven vandaag. Het is een gedicht en het is getiteld Hou vast. Geen lamp verlicht dit duister, dit gewicht is niet te dragen. Geen letter spelt een antwoord. Alle woorden vormen vragen. Waarom zonder daarom? In vele lagen leed. Vol van boos en tranen. Zo vol dat alles leeg. Ze bedoelen het zo goed. Inleven vaak onmogelijk. Waar de blik op later zoek. Met de waarheid zo onogelijk. Er zijn momenten blij. Wij denken aan wie heen. Dit toen lijkt nooit voorbij. Een stukje zelf verdween. U draagt geen enkele schuld. Zoals u kwijtraakte de hoop. Helpt mijn woord niet, wens ik dat u bij noodlotgenoten troost. Verbonden in onrecht, verbonden in onmacht. Stort alles in elkaar. Zoek, hou vast bij elkaar. Beste mensen, u bent hier gekomen met maar liefst 7 linten. Een lint. Lang lint vol met namen van dierbaren, 291 in totaal. Een lint dat tegen het land zegt, kijk, wij vergeten deze namen niet. Wij vergeten niet wat er is gebeurd, wat ons is overkomen. Wat u hebt meegemaakt, kan een ander zich namelijk niet voorstellen. Maar ik weet wel dat we kunnen helpen. Niet alleen door het luisterend oor, niet alleen door begrip, maar ook door dingen beter te regelen. Door met z'n allen beter te kijken naar de positie van slachtoffers. En in uw geval, de positie van nabestaanden van slachtoffers. Nabestaanden willen bijvoorbeeld niet dat de moordenaar weer in hun woonomgeving komt wonen. Nabestaanden willen beter geïnformeerd worden als de dader op vrije voeten komt. En nabestaanden willen recht hebben op een gesprek met de dader of ze willen in de rechtbank hun hele verhaal vertellen. En veel nabestaanden willen ook dat er eens goed gekeken wordt naar de hoogte van de gevangenisstraf. Ze zeggen niet allemaal sleutel weggooien, maar wat ze wel willen is gerechtigheid en bescherming. Heel normale, basale verlangens, menselijke verlangens. Een menselijke maatschappij, en dat is Nederland, heeft de plicht om daar beter voor te zorgen. En daarom wil Rotterdam dat u vandaag wordt gezien. En daarom, om dat vast te houden, onthullen Jack Keijzer en ik samen een herinneringsplaquette. Wij plaatsen hier iets tastbaars, vol in het zicht, midden in het centrum van Rotterdam, zodat iedereen die hier straks langsloopt zal weten, Rotterdam denkt aan u, aan de nabestaanden van geweld. Dank u wel.
Karim Matafi. Safinas Seroul. Gert Jan van Leijden. Patricia Sierenveld, Manita Koenen en Leon Monbout. Jack Monker, Steven Witselaar, Louise Donk, Leon Notenbaum, Marguerite van Kampenhout. Patricia Bouwens. Paul Zantine. Martin de Bruin. Nicole van den Kamp. Ralf Leijsink. Gerhard Jolie. Bram van Emden. Richard René Steekmaas. Anne de Ruiter de Wild. Simone van Kleef, Noël, Bram Anders en Lucia Ducastel, Jan Majdanski, Andro Reimer, Jeroen Polderman, Sabrina Bout, Michel Vordel, Barry Koudenberg, Hans Smits, Gabrielle Zeevat, Jonathan Visser, Rick Riemand met Manny, Projol Zevers, Frans Arts, Robiena Germaine Felicia de Moer, Jason, Reinier Verbiest, Quincy Schumans, Jim Ender, Pieter Jorn Hoorda, Joes Kloppenburg, Linda Rijsberg, Maaike Kuiper, Wendy Roet, Wouter IJsman, Gerrit Jan van Tongeren, Marjoke Filippo, Melanie Seijers, Ginny Wagemans, Danny Veldwijk, Theo van Berlang, Naiwa Lena Anfield, Peter de Boer, Bert Meidam, Huub Kroder, Nicole van den Burg, Elif Javous, Ros Langdon, Alicia, Mike Austinian, Niek Soetnel, Thomas Ramos, Dennis van der Velde, Pierre Wijmans. Thank you.
lingers there, and then it falls back again. Someone came on my path. Liefde. Liefde, dat wat me drijft, me laat leven en overleven. Liefde, de basis, de sokkel waarop ieder geloof moet rusten. Liefde, de bron waar ieder mens uit moet kunnen putten. Liefde, het begin van elke bloei. Liefde, het schuilwoord voor wie in zijn tranen verstikt. Liefde, de omhelzing voor een onbekende ziel. I love you, piano. Samen zijn, gevolgd door het buffet dat straks wordt gehouden. Dank u allemaal voor uw komst.